ex-topman van ING. Heeft Balkenende gelijk als hij zegt dat de beursval een pure kwestie van psychologie is? In belangrijke mate, absoluut. Ja. Iedereen die denkt op het ogenblik dat het steeds slechter zal gaan en daarmee gaat het steeds slechter. Dus het is niet zo dat alle banken het even slecht doen of even slecht gedaan hebben. En alleen de beurs maakt geen onderscheid. De financiële wereld, up, down. Als je rekeninghouder bent of spaarder, dan heeft dat niks te maken met de beurskoers. Jammer genoeg denken mensen dat wel, maar er is echt geen enkele reden toe. Dan hang je dus in die trapeze. Het is dat je, laten we zeggen, je wordt ingeënt omdat de kans op griep groot is. Ja? Ja, nou, ja, goed. Wordt nu wat ingewikkeld. Ja? Iemand die uit de trapeze valt met een injectie. Ja, met een injectie. En dan griep. En dan griep. En dan staat er onder Balkenende. Ik ga pinnen, dat lijkt me duidelijk. Dat is, Nou, ik heb bijvoorbeeld mijn €50 die ik in mijn laadje had liggen weer op de bank geschoven. Ik denk, ze hebben het hard nodig. Maar dat blijkt dus niet waar. Nou, dat vind ik wel aardig van je. Ja. Private equity, dat zijn speciale fondsen die investeringen doen, overnames, en dat proberen met zoveel mogelijk geld te financieren, zodat ze op hun eigen geïnvesteerde stukje een zo hoog mogelijk rendement maken. Ik denk dat er in die sector wel klappen gaan vallen. Maar als ik gewoon het beursgenoteerde clubje van 150 ondernemingen kijk, dan valt het erg mee. Ik denk dat ook het internationale toezicht op dat punt gefaald heeft. IJsland is een land met 300.000 mensen. En die hebben dus 4 internationaal opererende banken die heel veel geld binnenhalen buiten IJsland. Ja, als daar iets misgaat, dan kunnen die 300.000 mensen natuurlijk nooit de rekening opbrengen. Maar dit zal dus niet meer gebeuren. Dat kunnen we wel zo noteren. Er zijn niet andere, ik heb geen idee, maar er zijn geen andere banken uit welk land dan ook die hier via zo'n omweg ook nog een... Ja, die zijn er wel. Ja, die zijn er nog wel. Ja? Daar moet dan dus nu wat aan gedaan worden. Ja, daar zou iets aan gedaan moeten worden. En wie zou dat moeten doen? De Nederlandse bank. U heeft onderzoek gedaan, zei ik net al. En de conclusie, ik kom even to een point, een van de 2 minstens, is dat de directeuren van banken lang niet allemaal geschikt waren voor dat werk. En ook niet uit de sector zelf afkomstig waren. Maar wat is daar precies misgegaan? Ja, nou ja, niet geschikt in die zin, inderdaad. Niet geschikt in de zin van dat die directeuren van banken, grote internationale banken, ook verrast waren door de risico's die ze zelf liepen. Als je dat niet geschikt noemt, dat is niet geschikt. Dus dat je verrast wordt door het product wat je zelf in de markt zet. Ja, inderdaad. We hebben het over de banken die inmiddels dus in grote problemen zijn gekomen. Of om zijn gevallen. Of om zijn gevallen. We hebben het dus kennelijk niet over Nederlandse banken. Inderdaad, daar hebben we het niet over. Nu even het tweede punt. Dat betrof de bonussen. Dus die mensen die producten bedachten, die overigens niet in de boeken kwamen, maar wel goed verkochten, met alle gevolgen die we nu merken, die kregen daarvoor een gigantische bonus, waardoor het systeem maar in gang bleef. Ja. Ook daar, denk je ervan, heeft niemand gezegd, jongens, het kan zo niet langer. Ja, dat hebben mensen gezegd. En er zijn ook sommige banken die dat inderdaad meer aan banden hebben gelegd dan anderen. Maar ik ben het er helemaal mee eens. Die bonusstructuur, en niet zozeer van de top van de directie ook, maar vooral bij de handelaren die producten maken, die werkt pervers. Ja, het is gewoon heel snel, heel goed gegaan. Ik bedoel, het is nu bijna een jaar geleden, november vorig jaar, dat het album uitkwam. En het gaat nog steeds ontzettend goed met het album. Ja, want je gaat nu de wereld veroveren. Nou, veroveren, dat klinkt zo... Ik ga de wereld in. Dat vind ik mooi. Door een jubelende wereld ga je heen. Ja, nee, ik heb in juni getekend bij een Engelse platenmaatschappij. Of het is een Amerikaans bedrijf, maar Warner Brothers. In Engeland heb ik getekend. En het idee is daar om begin volgend jaar deze plaat daar te gaan uitbrengen. Is de platenindustrie net als de media in een contract staat wat, maar dat kan ook zo weer veranderen? Of ligt dat echt vast? Nou, het ligt in die zin vast. Natuurlijk kunnen mensen... Als die eerste plaat in Engeland niet verkoopt, zou ik zeggen... Er zijn altijd exits. En die exits zijn meestal het voordeel van degene met het meeste geld. In dit geval. Doe toch niet zo verschrikkelijk negatief weer, zeg? Ik geloof erin, maar het is de tuig, de platenindustrie. Als de eerste plaat niet verkoopt. Het is echt tuig. Ja. Weet je, als jij ooit... Nou, maak geen plaat. Nee. Maar als jij ooit een plaat zou maken, echt... Beloof ik. Het is echt... Dolf Jansen, dit is een bijzondere vrijdag voor jou, want het is de eerste vrijdag zonder Leuk is Anders. Ja. Nou ja, dan stop het maar dan, hè. Stop maar dan. Het is klaar, weet je wel. Ja, het is mooi. Klinkt toch, je bent niet echt blij, hè? Nee, ik ben niet echt blij. Ik zit 14 jaar op die plek, die vrijdagmiddag 12-2. Ja. Waar ooit Jack Spijkerman zat, Steen en Been Show ben ik gaan doen, Leuk is Anders gaan doen.
En dat bleef heel veel mensen trekken. Maar langzamerhand was dat niet meer de 3FM-luisteraar... maar mensen die speciaal op vrijdag dat programma wilden horen. Wie is de 3FM-luisteraar? Hoe ziet hij er ongeveer uit? Nou, een beetje als Alain, denk ik. Ja? Ik denk een beetje als Alain en dan met iets minder IQ. Op nieuwjaarsavond is de oudejaarsconferentie volgens mij. Volgens jou. Ja. Niet met Lebbes overigens? Nee. Waarom niet? Om met Lebbes en ik sinds 2 jaar alle twee solo spelen. Hij speelt nu het programma Hoe laat begint het schieten? En ik speel een oudejaars. En dat blijft zo of komen jullie ooit nog samen? We komen ooit nog wel samen. Maar of het in theater is... Mijn god, is dit nou nodig? Of we ooit nog in theater samenkomen, weet ik niet. Maar jullie hebben samen een begraafplaats geregeld, of wat is het? Oh, love has brought me trouble. I had a